Hey, hallo, leuk dat je kijkt naar de cover van de cover. De cover van de cover en videobeelden. Dit is normaal een item wat wij doen in onze radioshow. Een artiest die wordt veel gecoverd of heeft zelf veel nummers gecoverd. En elke week staat een artiest centraal. En deze week is het Eddie Vedder. En Eddie Vedder ken je als de frontzanger van Pearl Jam. Maar Eddie Vedder heeft ook het een en ander solo gedaan. Waaronder voor de film Into the Wild. En over die film gesproken. Dit is een van de nummers. Hele mooie film trouwens om te zien. Ik raad hem zeker aan. Het over een jongen die eigenlijk in een soort naar Alaska gaat om aan de maatschappij te ontsnappen. En ja, die muziek is heel belangrijk in deze film. En hoe klinkt dit gecoverd door een vrouw op YouTube? Nou, als volgt. Mocht je het nummer willen checken, het is Guaranteed. De soundtrack van Into the Wild. On bended knee is no way to be free. Lifting up an empty cup. Maar Eddie Vedder kan zelf ook coveren. En een van zijn covers is berust op deze plaat. Je kent hem natuurlijk al. Dus je vader en moeder dansen vroeger in de zaal. Voel de liefde. Oh. Maar hoe klinkt het dan uit de mond van Eddie Vedder? Ik krijg meteen een applaus. Ze heeft nog geen moord gezongen. Meer rock, wat energie, wat power. En man heeft vooral een krachtige stem zoals je hoort. Maar in onze radioshow gaan we een andere cover draaien uiteindelijk. En die is gebaseerd op een band uit de 80s. En welke band het is en welke cover je gaat draaien, dat moet je natuurlijk checken in de Roeshoep Show aanstaande vrijdag tussen 2 en 4 op Streek Omroep staat. Hey, bye.